Wij zijn hier in Rijperkerk een nieuw gemaal aan het bouwen. Het oude gemaal is afgeschreven. Dus wij gaan hier een nieuw vijzelgemaal bouwen van 140 kub per minuut. Dus dat is een behoorlijke groot gemaal. En daarnaast zijn wij hier nog andere werkzaamheden aan het uitvoeren. Gezamenlijk met de gemeente omtrent het fietspad en de oude sluis. We gaan de oude sluis gedeeltelijk renoveren. En willen we eigenlijk als een knipoog naar het verleden willen we die terugbrengen in oude staat. Het is wel nodig dat het gemaal vervangen wordt. Op initiatief van het Wetterskip zijn we begonnen met gesprekken met de gemeente om een nieuw gemaal te bouwen. Ons huidige gemaal is nu bijna 40 jaar oud, heeft zijn beste tijd gehad en moet vervangen worden. Nou, als je zo'n groot project aanvangt, ga je eerst met de gemeente in overleg. En toen kwamen we gezamenlijk tot het idee om dan ook andere werkzaamheden uit te voeren. Zodat eigenlijk het hele gebied hier weer een plus krijgt. Tijdens de werkzaamheden bloedt het oude gemaal in gebroek. En wordt het gebied eromheen opnieuw inrichten. Het komt eruit te zien dat we het gemaal, waar nu het gemaal staat achter ons, die gaat weg. Daar zal straks gewoon gazon zijn. En het gemaal zal aan de andere kant van de nieuwe sluis Rijperkerk gebouwd worden. De oude sluis, Kolk, waar nu nog water in staat, omdat het gemaal daar water in loost, zullen we ook gedeeltelijk dempen. Alleen de sluismuren laten we staan boven het maaiveld, zodat je nog wel symbolisch kan zien waar vroeger die sluis gezeten heeft. Het fietspad gaan we gedeeltelijk omleggen. Er zitten nu wat scherpe bochten in. En dat heeft puur te maken met dat die nu gesitueerd is tussen de twee sluizen. Nou, straks is de ene sluis gedempt, dus dan kunnen we eigenlijk over de sluis heen fietsen. En maken we er een veiliger fietspad van. Het wordt hier helemaal opgeknapt. Nou, over een half jaar weet je niet meer wat je ziet eigenlijk.